Nou ja, als het dan zo goed ging, dan hadden ze ook niet bij het CVK miljoenen te leen hoeven te vragen. Maar er moet extra geld bij komen om het nog groter te maken. Ja, dat zal best, maar de Bank of Scotland, daar hebben ze al een geweldige lening zitten. En dat is nu afgelopen. En de clubs, die willen wel eens wat geld terugzien. Dus als die mensen dan wat duidelijk te maken hebben, dan moeten ze daarnaast jou in beeld komen. Dan moeten ze eens uitleggen hoe het precies zit. Ja, er staat nu iemand wel ontzettend aan de maar ze zijn nu jaren bezig en ze zijn nog nooit zo groot geweest om te zeggen hoeveel abonnees ze hebben, hoe het ervoor staat. Niemand weet het. Het wordt een beetje schemerig gehouden. En als het je goed gaat, dan mag je rustig die cijfers openbaren. Ja, ik heb de indruk dat ze de verbinding zou gaan verbreken. Jongens, dat allemaal mensen de lijn. Dus de kans is aanwezig dat jullie het toch weer met z'n drieën moeten gaan doen. Wat voor jullie natuurlijk geen enkel probleem is. De publicatie die wij hadden in VI, daar is niet op gereageerd. En als er onjuistheden in zouden staan, dan hadden ze mij altijd of zelf gebeld, of ze hadden een advocatenbedag gestuurd. En wij hadden ook hele goede bronnen. Oké. Nou ja, goed. Maarten Verhooyen, de voorlichter, kwam daarmee met dat verhaal. Dus dat brengen we bij deze even over. Ja, maar je weet, je kan ook nog in de studio van Sport 1 zitten, hoor. Ik kan inderdaad nu snel in de auto springen en dan ook nog Sport 1 rijden. Maar... tijdens het reclameblok. Ja, we hebben ook nog iets over Sport 1 straks natuurlijk. Daar doe jij toch ook iets, Emiel, of niet? Ja, daar schijn ik iets te doen, ja. Ja, oké. Goed.